Ik ga filmen voor je vlog. Noem maar. Wat ben jij aan het doen dan? Ik was aan het wandelen en toen ging het opeens heel hard regenen en sta ik onder een boom. Wat een kutleven. Ik ben zo zielig voor jou. Ik ben zo gemotiveerd om te wandelen. Ik ben vroeg opgestaan. Oh. Hey baby, wat ga je nu doen? En moet ik je ophalen? Het is wel heel hard aan het regenen. Ik kan nog wel even wachten. En anders moet je me wel echt ophalen. Ik kan je wel ophalen hoor. Oké, nou laat me maar weten. Ik wacht even. Misschien gaat het zo voorbij. Ja, baby en die. We hebben een hele goede morgen. Het is vandaag woensdag. Nee, donderdag. Ik ben vanochtend bezig wandelen. Maar het is echt zo'n slecht weer. Toen ik eigenlijk naar buiten ging, zag ik al wolken. Maar ik dacht, ik ging op buienradar kijken. Toen dacht ik van, nee, het gaat nog niet regenen. Minimaal een uur nog niet. Dus ik ga nog even een uurtje wandelen. En ik was denk ik echt een half uur onderweg. En toen ging het gewoon echt keihard regenen. En toen ging ik maar onder een boompje staan. Toen ging Essie mij bellen. Toen heeft het gefilmd. Dus dat is wat jullie net zagen. Hij heeft me daarna wel weer opgehaald. En daar was ik echt heel blij mee. Want ik had een vest staan. En die was gewoon nat geworden. En ik kreeg op een gegeven moment echt heel koud. Want ik dacht op een gegeven moment, het werd minder. En toen dacht ik, ik ga gewoon verder lopen. Want dan heb ik te verliezen. En dan ga ik gewoon lekker weer naar huis lopen. Maar ik was toch wel blij dat Nessie mij had opgehaald. Want ik merkte toen in de auto wel echt dat ik het heel erg koud had. Dan heb ik gelijk deze trui aangedaan. En toen heb ik mijn auto gepakt. En heb ik mezelf getrakteerd op Starbucks. Lekker een cappuccino. En dan rijd ik nu naar huis. Nessie heeft zijn opnames. Ik moet straks even voor hem gaan koken. En ik wil eigenlijk nog steeds wel even gaan sporten. Dus ik moet even kijken wat ik precies ga doen thuis, denk ik. Maar ik denk dat ik eerst even het huis weer moet schoonmaken. Want het ziet er weer niet uit thuis. Het gaat bij ons echt super snel. Lekker deze trappen af. En ik sta echt heel erg hoog. En ik probeer gewoon om 5 keer naar beneden te lopen. En dan 5 keer weer naar boven te lopen. Oeh, ik kom net van trainen. Ik heb toch even getraind. We hebben hier een trap in huis en wij wonen best wel hoog. Dus ik dacht, ik ga gewoon even naar beneden lopen en dan weer naar boven. En beneden naar weer lopen. En naar boven. Ik heb het volgehouden om 3 keer naar beneden te lopen en 3 keer naar boven te lopen. Ik ben helemaal gesloopt. Ik moet opbouwen, maar ik denk dat het een heel goede training is. Ik ga nu even snel douchen. Als je huis hier hebt, moet je elke dag stofzuigen. Als je het 1 dag niet doet, dan zie je ook gewoon echt gelijk overal haren en zo. Dus ik ga even starten met opruimen. En dan ga ik stofzuigen. Een heel goed plan, want ik wil eerst douchen en daarna koken. Eerst koken en daarna douchen, want ik weet van mezelf dat ik het echt heel erg goor vind om na het douchen gewoon gelijk te vertrekken. Want dan wil ik me graag opfrissen. Dus ik ga gewoon eerst lekker koken, dan heb ik alles klaar en dan ga ik pas douchen. Vandaag ga ik voor een omeletje met kalkoen pepersalami en kalkoen ham. En ik ga weer even lekker tomaatjes pakken. Hoe mooi deze avocado is. Echt, hij is mega groot. Hij ziet er zo mooi uit. Het lijkt net alsof hij net uit Mexico komt. Het is inmiddels 3 uur. En het is eigenlijk mijn ontbijt. Oh, ik ben ook klaar met koken voor Nessie. Ik heb lekker pasta gemaakt. Een hele gezonde pasta met garnalen. En deze pasta is dus gemaakt van kikkererwten. Mochten jullie hier het recept van willen, het is echt een heel simpel gerecht. Let me know, maar soms denk ik van ja, het is maar pasta. Oh. Ik heb me klaargemaakt. Ik heb voor de verandering heeft mijn haar iets anders gedaan. Ik heb 2 van die plukjes. En ik heb zo'n lage knot. I like it. Even wat anders. En ik ben natuurlijk weer heel erg koppig geweest. Ik heb denk ik al vaker mijn vlogs aangegeven. Oh, ik heb trouwens een vestje aan van Nikki. Hij zit echt heel erg chill. Ik vind hem echt super cute. Maar ik heb dus vaker mijn vlogs aangegeven. Dat ik dus allergisch ben voor nep goud en nep zilver en alles. En deze zijn gold plated. Dus daar heb ik geen last van. Maar ik heb laatst echt van die fashion oorbellen weer gedragen. En dan reageer ik daar echt gewoon gelijk slecht op. Ik weet ook echt niet waarom ik dat blijf doen. Dus ik heb mezelf weer getrakteerd op nieuwe oorbellen. En ik wou dit keer gewoon van die
mega oorbellen, maar eigenlijk van echt goud. En toen dacht ik, nou, ik vind het toch wel een beetje prijzig, dus ik ga voor gold-plated. En ik heb ze gevonden. Niet schrikken. Het zijn namelijk deze oorbellen. Ik weet dat jullie nu denken van, what the fuck? Maar deze zijn gold-plated en ik wou heel lang dit model hebben. Het geeft je een beetje zo'n edgy look, zeg maar. Ik vind het echt leuk. Maar dan vooral echt, als je zo'n heel strak knot hebt, dan echt zo. I like it. Dit zijn mijn nieuwe oorbellen, guys. En ze zijn heel erg licht, want ik had ze best wel zwaar verwacht, omdat ze best wel groot zijn. Maar ze zijn ook nog eens licht. Oh, I like them. Ik vind ze echt heel erg leuk. Aangezien ik toch al bezig ben, ga ik jullie ook gelijk mijn nieuwe schoenen laten zien. Want die zijn van Mango. Ik hou gewoon wel van schoenen van de Zara en de Mango. En ik heb mezelf weer getrakteerd op nieuwe schoenen van de Mango. Ik vond deze echt heel erg cute. En weet je, ik ben gewoon klein. De sneakers zijn meestal plat voor mij. En ja, het geeft me niet veel lengte of zo. En deze hebben zo'n plateautje eronder. Dus super handig. Maak me weer 5 centimeter langer. Ik vind ze echt heel erg cute. Ik denk dat ik ze ook hieronder echt gewoon ga dragen. Super tof. Love them. En ze waren ook echt snel uitverkocht. Toen moest ik dus op de mailinglist. En toen had ik 3 dagen daarna had ik een mail gekregen dat ze dus weer binnen waren. Want ze zijn echt vrij populair op de website. Ze zijn fucking cute. En Dina vindt ze ook leuk. Dina. Lekker een doosje, hè? Ik heb mijn nieuwe schoenen aan, guys. Ze zitten echt zo fijn. Ik ga lekker met de trap naar beneden in plaats van de lift te pakken. En ik heb lekker mijn eigen cappuccino gemaakt met amandelmelk. Super handig. Inmiddels vertrokken van huis. Ik ben bij het tankstation. Ik moet even tanken. Ik ga even richting Nessim. Want ik heb natuurlijk gekookt. Ik ga even zijn eten brengen. En dan gaan we waarschijnlijk samen eten. Nu even Ali nog snel tanken. Ik had dus voor mezelf een cappuccino gemaakt met amandelmelk. Heel leuk allemaal. Maar ik had dus nog een beker gekocht van de Starbucks. Zo'n glazen waarin ik mijn water zou meenemen. Maar die ben ik vergeten. En ik had echt zo'n dorst. Heb ik alsnog deze fles gehaald waar ik echt van baal. Want daar zou ik gewoon, ja, ik wou hiermee gewoon stoppen. Maar het is toch lastiger dan je denkt. Zoals ik net al zei, ben ik dus onderweg naar Nessie. En hij is momenteel dus Mr. Props aan het interviewen. En hij is echt dagen mee bezig geweest. Hij keek er echt dagen naar uit. Dus ik ben ook echt heel erg benieuwd om te horen hoe dat is gegaan. Want ja, het is echt, we hebben een kleine droom die is uitgegaan. Want ik weet dat hij echt een paar jaar terug echt zo'n fan van hem was. Hij is nog steeds echt, hij vindt hem echt gewoon helemaal top. Dus ik ben echt heel erg benieuwd hoe dat is gegaan. Hij is namelijk weer bezig met zijn podcast en hij heeft allemaal nieuwe gasten. En ja, daar is hij nu even mee bezig. Nessie, als hij altijd een nieuw plan heeft om te doen, is hij echt helemaal into it. En dat vind ik altijd zo tof aan hem. Oh, oeh. Uurtje later. Back at home. Ja, gewoon back off. Ik denk dat ik even lekker mijn pyjama aan ga doen. En daarna lekker op de bank gaan ploffen. Misschien nog even een slaatje of zo maken. Ik wil het heel graag met jullie hebben over een onderwerp dat me echt gewoon dwars zit. Een paar dagen geleden, ik denk alweer een week geleden, kwam er dus een video voorbij. En dat ging om een stel die dus een kind had geadopteerd. Wat irritant, dan moet ik ook echt vasthouden. En dat ging dus over een stel die een kind had geadopteerd uit China. Die koppel vlogt. Dus best wel, ze hebben best wel een grote YouTube kanaal en ze vloggen. En ze hebben van zichzelf al 4 kinderen en ze hebben een Chinees kindje nog erbij geadopteerd. Het kindje bleek dus special needs nodig te hebben en dat wisten ze vooraf niet. En achteraf bleek het allemaal wat moeilijker was dan ze hadden verwacht. En na 3 jaar, dus 3 jaar na de adoptie, hebben ze gewoon even besloten dat het dus niet meer werkt vanwege zijn special needs. En dat hij daarom een ander huisje krijgt. Ik vond het echt zo erg. En ik was er eigenlijk gewoon, ik was er eigenlijk meer boos om. En weet je waarom? Omdat ze natuurlijk zelf al 4 kinderen hebben. En ze hebben een kindje geadopteerd en die heeft dan special needs, prima. Maar ze zou haar eigen kind ook niet wegdoen als die special needs nodig heeft. Het slaat echt helemaal nergens op. Je kan zelf ook gewoon een kind krijgen die opeens op zijn 8e heel erg ziek raakt. Dat kan gewoon. Dan kan je toch ook niet even je kind gewoon
wegdoen. Ik vond het echt zo bizar. Nu is er zelfs onderzoek gestart naar die koppel. Want ze hebben het kindje gewoon echt letterlijk uitgebuit op YouTube voor views. Om hem vervolgens na 3 jaar gewoon weg te doen. Echt gewoon belachelijk. En dit is ook de reden, vind ik. Weet je, adoptie, daar moet niemand zo makkelijk over doen. Dat haat ik altijd zo erg. Dat mensen zeg maar altijd willen roepen van... ik wil adopteren en zo. Want ik denk van heel veel mensen... Ja, het is iets moois. Ik wil trouwens ook adopteren. Dat is echt een heel grote wens voor mij. Dat heb ik ook in mijn eerste Q&A aangegeven. Dat ik 1 biologisch kind zou willen. En 1 adoptiekind. Dat is gewoon altijd een heel diepe wens van mij geweest. Maar ik weet ook, als je een kind adopteert, dat je heel vaak een kind met trauma's krijgt. Of weet je, met een special need. Dat krijg je gewoon. Ik hoop dat je daar van tevoren gewoon van op de hoogte bent. Dat je echt een heel grote kans hebt dat je een kind met een trauma krijgt. Maar ik denk dat heel veel mensen alleen maar het mooie plaatje zien, weet je wel. Ze zien alleen maar Angelina Jolie en Brad Pitt met al hun kinderen. Een mooie mixed family en zo. En het is ook mooi, maar het is zeg maar ook zoveel meer dan dat. En op het moment dat je adopteert, is dat gewoon je kind. Er mag geen onderscheid zijn tussen een biologisch kind en een adoptiekind. En dat heeft mij gewoon echt zwaar geraakt. Stel je voor dat je als adoptiekind in een familie komt met 4 kinderen en je wordt gewoon anders behandeld. Ja, dat wou ik even kwijt voor de mensen die interesse hebben in deze vlogger of de video willen bekijken waarin ze uitlegt waarom ze hem hebben weggedaan. Ik ga haar naam even hier noteren. En dan wil ik heel graag jouw mening over het onderwerp weten. En of jij vindt dat het kan om een adoptiekind na 3 jaar weg te doen omdat die special needs heeft. Oh, ik heb weer mijn hart gelucht. Ik ga lekker mijn pyjama aandoen. Oh mijn god jongens, 1 uur later. Ik heb me nog eens niet omgekleed. Kon iemand mij gewoon maar even omkleden en mijn pyjama aandoen? Ah! Leren kijkt nu echt zo raar naar mij.